De allereerste roefeldag werd vrijdagochtend afgetrapt in de Pertstal. Na een woordje van wethouder Jan Lonen konden 184 groep 8 leerlingen van 7 basisscholen op pad om lekker te gaan roefelen. De roefeldag is letterlijk een snuffeldag. Roefelen komt uit België, het Belgische woord voor snuffelen. En de roefeldag betekent dat kinderen van groep 8 vandaag allerlei bedrijven in de gemeente Venray gaan bezoeken. Om eens te ontdekken wat er allemaal te halen valt in de organisatie, aan bedrijven, maar ook aan de beroepen. Om ze een wat breder beeld te geven daarvan. En omdat wij het motto hebben vanuit de Kiwanis Rooische Ladies om de kinderen te stimuleren in alles wat ze doen, hadden wij bedacht om de roefeldag te organiseren. De roefeldag wordt al op meerdere plekken in het land georganiseerd, maar niet in deze regio. Een Kiwanis-lid dat in Gemert-Bakel werkt, kwam ermee in aanraking en zo ontstond het initiatief bij Kiwanis de Rooische Ladies om deze dag ook in Venray te organiseren. Nou, wij kregen eigenlijk in de gaten dat er is zoveel keuze hier in Venray en voor de kinderen zo lastig om te kiezen, omdat ze al best vroeg moeten kiezen. En op het Rijland worden ze al wel een beetje voorbereid van wat de mogelijkheden zijn, maar voor deze kinderen wordt eigenlijk nog heel weinig gedaan. En wij hadden zoiets van ja, 1 en 1 is 3 en iets voor de kinderen doen en iets voor de Venrayse gemeenschap doen. En dat samen combineren voor een dag als vandaag, ja, dan moeten we in Venray gewoon introduceren. Dat moet een succes worden. En dat blijkt ook te zijn. In kleine groepjes gingen de leerlingen naar de verschillende bedrijven om daar een kijkje in de keuken te nemen. Er zijn 131 bedrijven die meedoen. Wij zijn echt ontzettend verrast door het enthousiasme van alle ondernemers. Want we hebben eigenlijk bijna van iedereen ja gekregen. Zelfs mensen die opbelden van mogen wij ook meedoen. Dus de kinderen die gaan naar de gemeente Venray allerlei bedrijven bezoeken. Ook volgens mij nog een bedrijf in Horst. En het loopt uit van restaurant tot kappers, tot grote bedrijven, industriële bedrijven, productiebedrijven. Eigenlijk ja, van alles. Maar ze weten van tevoren niet waar ze naartoe gaan. Een van de bezoekadressen was Pelemaas. Van de Toverbal en de Meent kwamen 2 groepen op bezoek om zelf televisie maken te ervaren. Dit deden ze door onder andere elkaar te interviewen. En waarom zijn jullie hier? Nou, we hebben roefeldag en met roefeldag is eigenlijk dat je zeg maar gaat rondkijken bij bedrijven en dan ga je daar allemaal over dingen te weten komen voor je toekomst misschien dan. En als je het heel leuk vindt en zo. En wat vinden jullie het leuk om de roefeldag te doen? Ja, ik vind het wel leuk. Het is gewoon leuk om naar banen te gaan en je kunt dan zien hoe het er eigenlijk uitziet en zo. Ja, en ik vind het ook wel leuk om te kijken welke baan je al later kunt kijken. Of ja, welke je wil kiezen. Ja, gewoon om een baan uit te zoeken en te kijken of je het al leuk vindt. Te kijken wat je er allemaal kunt doen en hoe het werkt. En wat willen jullie later doen dan? Dat weet ik eerlijk gezegd. Ik weet het ook nog niet. En wat willen jullie worden? Kapster. Ik wil ook kapper worden. We zijn hier om te kijken om welke baan we later willen. En om de les te vermijden. We hadden net zeg maar moest je een tekst voorlezen voor je vaderdag zeg maar, voor zondag. Ja, dan is het vaderdag. En dan hadden we een tekst en dan moest je dat gaan voorlezen en dan werd dat opgenomen. De Rooische Ladies is enthousiast over de eerste editie en hoopt volgend jaar voor alle basisscholen de roefeldag te kunnen aanbieden.